welkom in deze nieuwe video van Bolstar. Zo, wat heb ik dus al gedaan vandaag? Vandaag heb ik ook worstenbroodjes gemaakt. Ik ga even hier het licht aansteken, want het licht brandt nog niet. Voilà. Deze heb ik gemaakt, de worstenbroodjes. Koken eigenlijk een beetje met stil, maar deze heb ik al eens gedaan, dus ik ga dat niet 10 keer filmen. Omdat je dat kan zien natuurlijk, hè. Verstaan we? Dus daarom heb ik dat niet gefilmd eigenlijk. Jullie hebben dat al eens gezien hoe ik worstenbroodjes maak. Dus dat vond ik ook niet zo belangrijk om te doen eigenlijk. Ik heb ook trouwens diploma's gemaakt vandaag. Ik zal het even laten zien. Zonder naam natuurlijk in beeld te brengen. Dus een diploma. Eigenlijk, dit is het diploma dat ik heb gemaakt. En het diploma, dat is echt gewoon een beetje voor te lachen dat ik dat gemaakt heb. Ik had het ook doorsturen trouwens naar Mitzi. Dus dat heb ik een beetje gedaan eigenlijk. En waarom heb ik dat gedaan? Omdat ik dat wel leuk vind om aan de mensen te tonen van kijk, jullie zijn goede moderators. Ik ga ook dat nog maken met andere moderators, dus dat ga ik ook nog doen. De was is gedaan. Die moet ik eventjes eruit halen. Dan ga ik even jullie hier zetten. Nou, ik heb vandaag trouwens mijn derde spuit gekregen, zeker. Derde, vierde spuit. Waar is dat vandaan? Derde, vierde spuit gekregen, dus. Nou. De was is uit de wasmachine. Perfect, hè. Zie je het al, de was zit nu hier. Dus dat is wel warm. En zo ik in het wasmachine. Kan jullie in het wasmachine zetten? Voilà. Zo. In het wasmachine. de was ophangen. Moet ook nog gebeuren. Voilà. Eigenlijk is er niet zo heel veel dat er moet gebeuren vandaag, like altijd. Maar ja. Maar het was wel leuk om een derde spuit te krijgen eigenlijk, want je gaat er dan op vooruit en zo. Je stem gaat ook meer en meer veranderen. De mensen die mij al langer volgen op YouTube, die zullen het wel rapper merken dan mensen die mij nog maar beginnen volgen. Want dan zie je natuurlijk het verschil niet tussen wat je eigenlijk allemaal al gedaan is eigenlijk. Ik ga jullie even hierop zetten. Zo. Dan zie je me de was ophangen. Ik zie dat er een plaatje voor ligt, dus dat ga je me niet. Zien. Zo, nu wel. Dat is wat ik allemaal doe eigenlijk. Hè. Zo. Die de was ophangen, moet gebeuren. Zo. Ja. Ik doe eigenlijk bijna elke dag een was. Toch niet dat ik zo vuil maak, maar gewoon zodat alles goed weggewerkt is. Ook omdat de vorige keer nog heel veel waren eigenlijk. Dus ik vind het wel belangrijk om elke dag bij te houden, de was. Zo is dat er gedaan. Deze ga ik hier leggen, dan wordt dat wel droog. Zo. Dus dat is eigenlijk een beetje waarom ik de was zo op. Dat is wat we eigenlijk een beetje doen, eigenlijk de was ophangen eigenlijk. En dank je. Dus is wel super leuk natuurlijk. Hè. Kan je even mee pakken naar boven. Ik heb niet altijd licht. Mam.
Dus ik eens mijn pak aan. Mijn duim is een beetje, zie je het? Het val ik af. En dat doe wel een beetje weer. Een palmboom. Op mijn kop. Ik heb trouwens een t-shirt aan van mijn mama. Mijn mama droeg die toen tijdens de kankerperiode. En ik doe die altijd aan. Zo. Dus ik ga aan het kijken. Omdat we hier bij Enzo nog iets moeten doen. Want binnenkort komt hij weer. Ons vinden wel belangrijk dat alles goed geregeld is. Ik ben een beetje aan het kijken. Ik ga zijn Pumba hier binnenkort opleggen, denk ik, zijn Pumba. En dan ben ik af doen. Dus ik vind het staart eigenlijk wel cool. Veel mensen vinden het ja, misschien niet mooi. Maar ik vind het wel cool eigenlijk om zo'n staart te hebben. Op school ga ik trouwens mijn haren nog meer in gel in doen. Iets heftiger is natuurlijk. Maar ik vind het wel cool eigenlijk mijn staartje. Dus ik ga dat zeker een tijdje behouden. Zeker tot dat ik eigenlijk mijn haar kan afdoen. Want het is wel nodig, maar ik heb nog niemand gevonden om mijn haar af te doen. Maar ik denk dat je dat met de staart doet en je doet dan hier. Wat dat wel mogelijk moet zijn eigenlijk. Het is dat heel goed donker, want het is heel goed donker eigenlijk. Het is echt al heel donker. Maar. Zie je? Dus, maar ik heb vandaag eigenlijk heel leuke dingen gedaan. We hebben zeg, de spuit gezet. Moest je daar vragen rond hebben, moet je het altijd vragen. Ja. Ik ga jullie weer pakken naar beneden. Terug. Het gaat terug donker worden. Maar. Zo. Zo. Voilà. Dus, maar ik vind dat wel leuk eigenlijk de spuiten. Omdat de spuiten ook wel zeer. Veel mensen weten dat niet, maar als je die zet, dan doet dat wel pijn in je bil. Eigenlijk, hè? Want het is heel pijn omdat je zit. Als je ligt, gaat het ook pijn doen. Dus dat is wel een beetje het nadeel. Maar ja, als je schoon wilt zijn en je wilt veranderen, moet je dat ervoor over hebben. Wat ook heel veel mensen vragen, dat heb ik ook al doorgehad eigenlijk de laatste tijd. Ik bundel al die vragen in mijn kop. Dat was dat iemand vroeg van wil jij jouw penis wil je een penis eigenlijk momenteel ben ik daar niet mee bezig om een penis eigenlijk nog niet ik wil eerst eigenlijk gewoon puur mijn borsten er eigenlijk af, dat is wat ik wil, mijn stem ook natuurlijk, en ik hoop dat de borsten snel eraf kunnen. Er is maar één nadeel, dat kan ik niet zo goed vloggen. Dus daar heb ik echt nog iemand nodig die zegt van kijk, ik kom langs. Speciaal, en ik ga u elke dag vloggen hoe het met u gaat. Dus dat moet ik nog eens wel bekijken, want dat is momenteel nu het probleem dat ik niemand heb gevonden daarin. Dus dat moet ik nog eens bekijken. Maar hoe lang de corona bezig is, denk ik niet dat het echt zeer rap gaat gaan. Denk ik, want ik denk dat het wel een tijdje gaat duren, basic. Voor de rest valt dat eigenlijk allemaal... nog wel mee eigenlijk. Ik heb het meeste mensen ook wel beschrik met de operatie die gaat komen. Ik heb wel een beetje schrik. Het schrik wat ik vooral heb is dat ik niks ga kunnen doen. En dat ik de hele tijd eigenlijk me nog meer ga vervelen. Alleen meer ga denken van ja, ik wil dat doen, ik wil dat doen. Want eigenlijk is gewoon camera mijn uitklep. En ook TikTok is ook mijn uitklep. En dat dan niet meer zal gaan. Dus ja. En dan hebben we een probleem. Dus en dat ben ik eigenlijk aan het nadenken, hoe kan ik dat oplossen? En ook, hoe gaan ze dat doen als ik alleen ben? Dat zijn allemaal dingen die wel in mijn hoofd spoken. Maar eigenlijk zie ik momenteel gewoon van, oké, dat gaat allemaal gebeuren en dat gaan wij doen. Mee ben ik er eigenlijk nog niet mee bezig, eigenlijk ook nog niet. Dus ja, ik had er gewoon op me afkomen. Dat is het beste, denk ik, gewoon op me af laten komen. Voor de rest heb ik er nog niet echt over nagedacht, eigenlijk hoe het allemaal gaat zijn en doen. Dus, maar soms ik krijg ook van die vraag, bent u een vrouw of een man? En dan ben ik eerder om te zeggen, ik ben een jongen. Ook omdat dat mijn paspoort staat, maar ik durf ook soms zeggen, ja, ik ben een transgender. Ook omdat ik dat belangrijk vind. Ik merk ook heel veel mensen, er nog niet heel veel in thuis. En dan veel mensen zeggen dus van, ah ja, dat is eigenlijk niet goed. Dat is precies een beperking of zo. Dat is helemaal niet zo, je bent zo geboren, je kunt daar niet aan doen. Helaas word je zo geboren, want je zou eigenlijk... ik ben soms ook aan het denken van, wat als ik al een jongen was?
Hoe zou het leven dan geweest zijn? Zou het helemaal anders geweest zijn? Zou het ook zo... En dan ben je eigenlijk heel de tijd over aan het nadenken, eigenlijk, waar je geen antwoord op krijgt. En dat vind ik wel een beetje lastig, omdat je er toch mee bezig bent eigenlijk. En ja, ik zoek ook nog altijd mijn ware ik. Nog altijd. Ik weet dat ik op vrouwen val, dat weet ik ondertussen. Ik weet ook wie ik ben. Ik bedoel, ik weet wel wie... Ben ik wel een jongen zijn, ik ben stil. Maar voor de rest ben ik altijd aan het zoeken wie... Voor de rest, wat is het, wat ik eigenlijk ook kan? En wat kan ik niet goed? Dat ben ik eigenlijk over nogal voor aan het bekijken eigenlijk. Maar dat komt allemaal in orde. Ik ga ook eens tegen de begeleider zeggen. Eigenlijk allemaal die dingen. Hoe het eigenlijk allemaal in kaart zit. Ik hoor dat ze mij nodig hebben op de dingen, maar die kunnen toch even wachten. Maar ik wil gewoon zeggen, als jij zelf, als je naar deze video kijkt en je hebt toch van, ik wil vrouw zijn of een man, maakt me niet uit wat. Gewoon je eigen volgen. Niet zeggen van, ah ja, misschien wil die persoon dat niet, of die persoon dat niet, of die persoon dat niet. Dat maakt niet uit. Maakt niet uit wie dat aan je wilt. Jij bent de persoon die het uiteindelijk moet gaan doen. Dat is het belangrijkste. Jij moet je gelukkig voelen. Want je kunt moeilijk, je kunt toch moeilijk zijn tot aan je dood van, ik wil eigenlijk dat zijn, maar ik heb het niet gedaan, want die persoon wil dat niet. Dan is dat niet de goede persoon eigenlijk. Ik dacht dat ook eens in het begin van, ja, mijn mama wil dat misschien niet en ik ga dat dan niet zeggen en ik ga dat gewoon blijven verzwijgen. Als je rekent dat ik dat van 13 jaar al wist wat ik wilde zijn en dat ik gewoon had gezwegen heb en dat ik dat misschien nu verder gestaan had, heb ik ook zoiets van, misschien wel een goeie raad eigenlijk. Gewoon, ofwel ga je met een huisarts praten of met een vriend of een vriendin die je vertrouwt. Maar gewoon niet met de pakken blijven zitten en gewoon ervoor uitkomen dat je dat zei. Dat is heel belangrijk eigenlijk. En dat merk ik nu ook wel. Ik zit ook op TikTok. Heel veel reacties. Mensen die passeren van, ah ja, dat is een beperking. En dat is toch niet normaal. En dit en dat. Dan denk ik zo in mijn eigen van, hallo. We leven in 2021, mensen. Dat kan toch niet zijn dat dat zo'n probleem is eigenlijk. Maar blijkbaar is dat voor mensen een heel groot probleem. Dat mensen anders zijn. Dat mensen, allez, ik zei niet anders, we zijn normaal eigenlijk. Want het is gewoon normaal. We willen gewoon een jongen zijn of een andere mens, een vrouw. Dat is niks verkeerd mee. Wij kunnen daar ook niet aan doen. En dan denk ik toch, allee ja, dat maakt me nog altijd heel kwaad eigenlijk. En daarmee dat ik nog altijd heb van, ik moet daar video's over maken. Ik moet blijven erover vertellen, want dit is geen taboe. Dit is gewoon de mens en ja, hoe wij in elkaar zitten eigenlijk. En dat vind ik dat wel heel belangrijk om over te vertellen eigenlijk. En dat ga ik ook altijd blijven doen. Binnenkort ga ik trouwens ook... ik heb al jongenskleren en zo, dat ook allemaal wel. Dat heb ik allemaal wel, maar... meer en meer kijken naar wat kan ik nog allemaal. Ik heb ook een jongensjas en zo allemaal, maar echt zo, ik heb een zwembroek. Ik kan ook nog meer zwembroeken kopen om goed te kunnen gaan zwemmen, maar dat is het enige wat nu al een probleem is. Anders is dat niet zo'n probleem, maar als je in een zwembad zit, je hebt natuurlijk altijd anders staan en mensen kijken automatisch natuurlijk altijd. Dat vind ik altijd een beetje lastig, maar voor de rest, ik heb het nog nooit gedaan in een zwembad, want ik ben nog niet gaan zwemmen in een zwembad wegens corona. En ook op welke tijd je mijn zwembroeken die vond. Maar we zullen binnenkort nog wel eens een mannen shopping doen. Als het mogelijk is met de corona en zo. Met de camera kunnen we meepakken en zo van die dingen allemaal. Dan gaan we dat zeker nog vast eens doen. Om eens te kijken wat kunnen we eventueel doen. Kunnen we weer niet zuiver zijn. En als je ook nog tips hebt of heb je vragen... stel ze gewoon. Ik vind dat belangrijk. Of kom gewoon naar de live als je TikTok hebt. Bolstar officieel. /stil. Ik beantwoord al die vragen. Want ik vind het belangrijk dat er verteld worden. Want ik heb heel veel mensen nu ontmoet die dat ook zijn. En ik merk ook dat die mensen ook hun vragen. Hoe lang zit je al op de wachtlijst? Dit, dat. Dus ik vind dat wel leuk eigenlijk om allemaal wel goed over te vertellen. Eigenlijk hoe het nu allemaal... een beetje zit eigenlijk, want het is wel belangrijk dat het geen taboe blijft. Totaal niet. Ik vind dat er eigenlijk een les moet zijn op school, dat wordt verteld, dat moet verteld worden eigenlijk. Zo lijkt dat ze op de school vertellen van, ja, je kunt twee papa's hebben of twee mama's, vind ik ook dat ze dit zouden moeten kunnen vertellen eigenlijk. Gewoon weg, omdat dat wel belangrijk is voor het leven. Want er zullen ook nog kinderen zijn die dat eigenlijk hebben. En die dat misschien wel weten, maar niet durven vertellen. Of misschien ook nog niet doorhebben. Want je hebt ook mensen die bijvoorbeeld het niet doorhebben. En dan door te vertellen dat ze beseffen van... Oh, inderdaad, dat is het probleem waar ik zit. En dat kan heel veel mensen eigenlijk hun leven redden. Dus eigenlijk zou dat eigenlijk op elke school moeten verteld worden. Hoe het allemaal zit en wat dat eigenlijk is. Zodat ze eigenlijk van jongs af aan leren dat het normaal is. Dat wij normale mensen zijn eigenlijk. En niet zo rare mensen. Dat is ook met mensen met een beperking.
Dat zijn ook gewoon mensen. Maar mensen zien die altijd van, oh ja, dat zijn andere mensen. Want ja, die heeft dat of die heeft dat. Maar eigenlijk is er niemand perfect. Er is niemand die naar mij komt en zegt, ik ben perfect. Dat bestaat niet. Iedereen heeft wel iets waar hij niet goed in is. En ja, en dat is eigenlijk, ja, waar je nog veel over moet denken eigenlijk als je dat bekijkt. En dat maakt me nog steeds kwaad eigenlijk. Zeer kwaad. Want ja, ik vind iedereen is gelijk op deze aardbol. Dus iedereen moet zijn ei kunnen zijn op deze aardbol. En dat kan momenteel niet, omdat andere mensen rapper oordeel vellen van, ah ja, die zien nog maar mensen lopen. Ah ja, die zal wel dit of die zal wel dat. Maar eigenlijk hebben ze nooit de vraag gesteld waarom dat die mens zo loopt of wat dan ook. Dus ja, ik heb nu veel mensen leren kennen door ze aan te spreken. En ik merk ook wel, door ze aan te spreken, leer ik ook mensen kennen. En in plaats van een oordeel te vellen eigenlijk. Dat kan ook gewoon, als je in de buurt bent en je hebt buren. En je kunt ook gewoon een brief schrijven en zeggen van, kijk, ik ben een buurvrouw of dit of dat. Ja, ik vind dat belangrijk. Zeker in deze tijden, want we zijn allemaal, eigenlijk allemaal zijn we zagen aan het zagen. Van, we zijn alleen. Maar heeft er iemand het initiatief genomen om eens te bellen bij je buren? Eens om de overkant te bellen bij de andere buren? Of mensen aan te spreken op straat? Nog niemand, denk ik, eigenlijk heel veel. En ja, dat is ook zoiets wat ik zou willen doen. Ik zou eigenlijk zo'n briefje willen steken bij iedereen, bij de buren hier. Om te vragen van, kijk, ik ben die persoon. En ja, als je het nodig hebt, kun je altijd hier terecht. Dus ja, dat wil ik het ook eens kwijt. Ik hoop dat je dit echt een interessante vlog vond. Zijn er nog vragen of opmerkingen? Laat mij ook even weten of we dat ook kunnen vloggen en zo. Dus vond je dit een leuke video? Zeker duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. En morgen zijn we weer.